Hier is Business Club Radio. Live vanuit Cultura in Ede. Voor ondernemers, door ondernemers. En vanavond met Hans Groothengel, directeur ING-vestiging in Ede. Goedenavond, dames en heren. U luistert weer naar Business Club Radio. En ik heb vanavond een financieel verhaal, eigenlijk met achtergronden. We luisteren naar ondernemers en mensen die daar een hele grote invloed op hebben. En dat is vanavond toch wel Hans Groothengel. Hans, wat leuk dat je er bent. Kun jij je even voorstellen? Wie ben je en wat doe je? Nou, je hebt het al een paar keer gezegd. Ik heet Hans Groothengel. Ik ben 60 jaar. Ik ben getrouwd, ook al bijna 40 jaar. Met Marja. Wij hebben elkaar leren kennen toen we jaren 17, 18 waren. Dus wat dat betreft ben ik zeer trouw. Tjonge. En zij ook gelukkig. Ja. Mijn vrouw was tot voor kort onderwijzeres en houdt zich nu bezig met schilderijen maken en oppassen op onze kleinkinderen. We hebben 3 kinderen. Daar zijn we ook best wel trots op. De oudste, dat is Grades. Die heeft een marketingbureau in Amsterdam. Dan 2 dochters. 1 is Annemiek, die is verpleegkundige in het ziekenhuis hier in Ede. En best wel een goede volgens mij. En Willemijn, die heeft hogere hotelschool gedaan in Den Haag. En in de opleidingsperiode is een aantal langere periodes in het buitenland geweest. Dus dat was ook weer goed voor een paar vakanties voor ons. Uh-huh. En zij is nu directielid van Holiday Inn in Leiden. Nou, ze is 29 jaar, dus dat is best wel goed, vind ik eigenlijk. Ja. Nou, die oudste 2 die hebben samen 6 kinderen, dus wij 6 kleinkinderen. Hoe ben ik nou bij die bank terechtgekomen? Daar moest ik ook iets van vertellen voor jou. Ja. Mijn vader was vroeger directeur bij de Middenstandsbank. Dus onze zin draaide vroeger erg om de bank. Toen er nog geen geldcassettes waren, kwam de kolenboer op zaterdagavond het geld brengen. Ja. En dat lag dan onder het kussen van mijn moeder. Dat hoorde ik later. En ik dacht altijd, nou, dat vind ik wel leuk. Dat wil ik later ook worden. Nou, als je wat ouder wordt, dan ben je er wat voorzichtiger mee om dat soort dingen te gillen. Maar ik ben toch wel bij de NMB gestart als trainee. Wat voor studie heb je gedaan? Ik heb een mbo-opleiding gedaan. Mm-hmm. Maar dat was niet genoeg bij de bank. Dus de eerste 5 jaar heb ik me redelijk moeten inzetten om hbo te halen. Dat is ook gelukkig gelukt. Ja. Ik heb dat gedaan tot mijn 40ste in allerlei functies. Toen werd ik gevraagd door de Rabobank. Nou, daar heb ik 2 jaar gewerkt. Zo ben ik ook in Bennekom terecht gekomen om te wonen. Maar ik had toch oranje bloed. En toen de ING voor de 3de keer vroeg wie nou niet terugkomt, dacht ik van ja, dan moet ik het wel doen. Want dat vragen ze nu nog een keer. Mm-hmm. Toen ben ik directeur geworden in Almelo. Dat was in 96. Dat heb ik 3 jaar gedaan. Alleen het op- en neerrijden naar Almelo, dat duurde eigenlijk steeds langer. Er kwamen steeds meer files. En wonen en werken is in mijn beroep toch wel handig als je dat bij elkaar hebt. Ja. Dus toen kwam Ede beschikbaar in 2001. Ideaal. En dat was inderdaad ideaal. Toen kwam ik allemaal oude vriendjes er tegen. En daar werk ik met heel veel plezier. En we gaan er straks eventjes over hebben van wat je daar allemaal doet. Maar jij woont in Bennekom. Ja. En we gaan hier vanavond zeg maar kijken van wat dan de functie is van jou. Hoe dat de bank in de samenleving staat. En natuurlijk voor ondernemers mee helpt om hun business te doen. Mm-hmm. Is dat ook het grootste aandeel van jouw werk, ondernemers? Ja, mijn werk bestaat voornamelijk uit het praten en het dingen oplossen samen doen met ondernemers. Ja, precies. Ik zal straks nog iets vertellen hoe dat bij de bank veranderd is in de afgelopen jaren. Want dat is best heel anders geworden. Hm. Maar dat is ook verreweg, vind ik, het leukste van het bankieren. Nou, daar gaan we het zo meteen verder over hebben. Je hebt ook een lijstje meegenomen van je favoriete muziek. En het begint bij zeg maar Nederlands populairste Nederlandstalige nummer op dit moment volgens mij. En dat is Claudia de Breij met Mag ik dan bij jou?